De manier waarop het ging vonden we chill. En als we daar anders over zouden denken of als er wat aan de hand zou zijn, dan zouden we dat met elkaar bespreken, toch? Dan zouden we het aangeven bij elkaar. Als het dichtbij je zou komen, zou jij bij me aangeven, hadden we afgesproken, toch? Ja, soort van, denk ik. Ja. Je hebt gezegd van, joh, zo ben ik ook wel weer en zo ver ben ik wel en ik ben straight to the point en bla bla. Zei je toch? Ja, dat zal het wel. Ja, nou in ieder geval, weet je, ik hoor heel veel via dat ik te dicht bij jou kwam. Dus dat heb je niet in mijn gezicht gezegd, maar ik hoor het wel van anderen. Dus dat vind ik best wel jammer. Dan denk ik van, ja, dan maken we samen een afspraak en we vonden het chill zo. En dan zeg je het niet tegen mij, maar wel tegen anderen. En dan neem je vervolgens afstand van mij. Of nou ja, je doet gewoon alsof ik er niet meer ben, alsof ik niks voor je waard ben. Zo voelt het voor mij. En ik had natuurlijk ook, want je had post gehad van een meisje. Nou ja, weet je, prima, superleuk. Maar dan denk ik, als je met iedereen deelt, kan je het ook gewoon bij mij delen. Het is toch niet dat ik, weet ik veel... We delen niet met iedereen, hè? Oh, nou iedereen komt naar me toe. Ja, ga je die foto's zien? Superleuk. En zei ik, oh ja, ik hoorde het al, maar hij heeft mezelf niks laten zien. Maar dan denk ik van, joh, waar ben je bang voor? Ja, nergens eigenlijk. Kijk, ten eerste heb ik het niet aan iedereen laten zien. Okay. Dus ja, mensen die naast me zaten, weet ik veel wat. Als ik mijn post bij me had, dan liet ik wel wat foto's zien. Maar voor de rest... Nou, tussen ons. Dat, nou ja, goed. Wat ik ook al eerder heb gezegd. Van, joh, ik vind alles prima. En ik vind het hartstikke leuk dat we het leuk hebben. Maar ik krijg wel steeds wat meer het idee dat je me toch leuk vindt. En dat krijg ik ook dan via een beetje te horen. En dat zeg je ook niet in mijn gezicht. Maar ik heb toch gewoon gezegd dat ik je leuk vind? Ja, maanden geleden, een maand geleden of zo, anderhalve maand geleden. Nee joh, toen we daar in het huisje waren, heb ik het toch gewoon gezegd van we vinden het chill zo toch, ik vind je gewoon leuk en prima. Ja, maar dat is een beetje het verschil. Kijk, je kan iemand leuk vinden, maar je kan op een gegeven moment ook iemand heel erg leuk vinden en dan dat je daar weer gevoelens voor krijgt en daar ben ik een beetje bang voor. En ja, dat lijkt me gewoon niet handig, want kijk, bijvoorbeeld, ik heb ook met Dylan gesproken. En dan had ik ook een beetje allemaal de situatie uitgelegd. En die kwam ook in één keer met het verhaal op de proppen van joh, dat jij naar Dylan toe was gegaan. En dat jij had gevraagd of Dylan een beetje op jou wou letten. Omdat jij dan niet te veel naar mij toe zou gaan. Ja, dat was toen vorige keer met Shelly. Dat was maanden geleden. Nee, dat was toen ik in een andere bed sliep. He, toen ik er weer een keertje bij kon slapen, maar dan wel in Merla bed. En zeg maar even niks, maar... En uiteindelijk sliep ik dus de volgende dag wel bij jou, maar dan wel in het andere bed. En toen dacht Dylan ook van, ja, wat moet ik hier nou mee? Want je zegt dit, maar je doet dat. En ja, daar heb ik ook niet zo heel veel aan. Kijk, dat wist ik dan niet. En dan wist ik wel, kreeg ik dan wel te horen. Ja... Kijk, ik ben niet verliefd en een beetje wat ik al heel lastig vind van joh, ik kan een hartstikke gezellig en leuk met je hebben, maar ik wil jou niet het gevoel geven dat uiteindelijk, of dat jij een bepaald gevoel krijgt of weet ik veel wat en dat we uiteindelijk dan de poort uit gaan en dan laat ik je een beetje deels met een kutgevoel zitten. Maar dat doe je nu al. Ja, maar dat is ook mijn eigen bescherming een beetje van joh, dan maar even wat meer afstand. Maar waarom bespreek je dan niet met mij en wel met anderen? Lijkt me wel zo ver dat je dat ook gewoon tegen mij zegt, want ik heb geen idee. Nee, maar voor mij voelt het even goed om even afstand te houden en niet... Je moet ook rekening houden met mij. Ja, maar zaterdag. We zitten toch samen in dit soort van proces, of niet? Maar dat hadden we toch afgesproken, dat we het gewoon met elkaar zouden delen als het even wat minder was, of weet ik veel. Ja, maar ja. Snap je dat het voor mij kut is? Ja, ik snap het wel, maar aan de andere kant, joh, het is niet dat ik je haat of dat ik... Ja, er is niks anders of zo. Het is niet dat ik je nu niet aardig vind of leuk vind, helemaal niet. Maar ik heb wel een beetje het idee dat we nu in een halve relatie zitten. Van ja, nee, als iets anders is, dan moeten we dat maar met elkaar delen. En, ja. Maar dat is wat we hebben afgesproken, toch? Dat is wat we hebben gezegd. Van joh, we vinden het chill zo. Maar weet je, gaat het te ver? Of benauwd ik je? Of andersom? Dan zeggen we het gewoon tegen elkaar. En dat heb je wel tegen anderen gezegd, maar niet tegen mij. En dan weet ik niet zo goed wat ik moet doen. Ja, dan negeer ik je het liefst. En dan kom jij, lig ik op de bank geïrriteerd omdat je weer omheen bent. En dan denk ik, ja, wat moet ik nou doen? Moet ik nou aankijken of niet? En dan kom ik met je hoofd.
Ja, en dan kom je met je hoofd boven me hangen. En dan denk ik, ja, wat wil je nou? Vanmorgen, oh, wanneer was dat, vanmorgen of gisteravond? Toen stond je ook zo bij me, weet je. En dan zeg ik, ja, ga je me nou hypnotiseren of wat wil je nou? Ga je me weer aantrekken, afstoten, aantrekken, afstoten? Wees gewoon duidelijk. Wat vind je chill, wat niet? En geef het gewoon aan. Weet je, ga er niet omheen draaien. Dat is voor mij ook echt vermoeiend. En ik weet niet zo goed hoe ik daarmee om moet gaan. Nee, dat merk ik. Maar vind je dat niet logisch? Verbaast het je? Ja en nee. Want? Het verbaast me in de zin van, joh, het is niet dat ik iets tegen je gezegd heb wat dan helemaal klaar is. Nee, niet tegen mij. Nee, maar dat heb ik ook niet gezegd. Wat moet ik gezegd hebben tegen iemand anders? Dat je afstand van me neemt omdat ik te dichtbij kom? Omdat ik het zo wel even prima vind. Om jou ook even een beetje de ruimte te geven en mijzelf ook. Maar kan ik ook voor mezelf denken? En ja, dan doe ik het vanuit mezelf. Ja, maar het is wel gewoon even aangeven, want het is echt... Maar wat denk je dan dat er is? Wat, kijk, oké, we hebben de afgelopen dagen niet fantastisch veel gesproken met elkaar. Ja, ja. Maar wat denk je dan dat er aan de hand is? Ja, dat je me niks te zeggen meer hebt of zo. Oké, maar... Waar krijg jij zo'n naar gevoel van? Nou, dat je, weet ik veel, de ene dag lig je bij me in bed en de andere dag kijk je soort van me niet aan. Of ja, negeer je me of zoek je geen contact meer. Het moet van mijn kant komen of ja, ik weet niet. Ik voel me daar gewoon niet chill bij. Ik vind het heel erg ongemakkelijk of zo. Ik word er ook niet echt gelukkig van. Kijk, weet je wat het wel zo is? Ik wil wel gewoon weten wat ik aan iemand heb. Snap je? Het moet niet zo zijn dat de ene dag is het superleuk en gezellig en de andere dag, boem, bestaat niet meer. Weet je, dat is voor niemand goed, toch? Mm-hmm. Weet ik veel, desnoods zeg je, nou ja, niet dat het denk ik meer zal gebeuren, maar desnoods zeg je van, joh, vriend, vandaag heb ik er geen zin in. Oké, dan weet ik dat, hoi hoi. Mm-hmm. Ik wil gewoon niet dat het iedere keer dat... aantrekken is en dan gewoon weer boem, keihard afstoten. Snap je wat ik bedoel? Zo voelt het voor mij. Van, oh, dan lig ik even met hem in bed, doei. Dat was het weer voor een week, snap je? Ja, dan voel ik mij weer helemaal de boeman in dit verhaal. En daar was ik ook alweer een beetje bang voor. Hoezo? Nou, omdat het automatisch een beetje gebeurt. Want ja, ik heb het imago van jou, Gerrit... Nee, maar zo denk ik toch niet over je. Maar zo voelt het. Maar andere mensen wel. En ja. Als jij met andere mensen spreekt, krijgen zij dat gevoel ook, dat weet ik zeker. Dus ja, dat zijn dingen waar ik echt totaal geen zin in heb. Zeker niet de laatste maanden. Nee. Dus ja, misschien is het beter dat we gewoon normaal doen, maar verder niks. Mm-hmm. Want jij wordt er ook niet gelukkig van. Nou, ik vind het soms lastig om daar bepaalde keuzes in te maken. Maar ja, ik vind het wel hartstikke leuk en fijn met je. Maar het is niet... ja, ik wil het niet elke dag. Mm-hmm. En... Ja, dan is het de ene dag wat meer en de andere dag wat minder. Maar ja, daar kan ik ook niet zoveel aan doen. Ja, ik kan het wel doen, maar dan zou ik er tijd en energie in moeten stoppen. En ja, dat heb ik al in het begin aangegeven. Daar heb ik niet zo heel veel zin in. Dat vraag ik ook niet van je hoor. Het enige wat ik aan je vraag is, joh, communiceer gewoon ook met mij. Mm-hmm. Want anders dan, weet ik het allemaal niet meer. En daar word ik gewoon verdrietig van ofzo, dat ik gewoon... Dan denk ik, heb ik wat fout gedaan of zo? En dan hoor ik dat ook via andere mensen. En dan denk ik van, zeg het gewoon ook tegen mij, weet je? Waar ben je bang voor? Dat ik boos word of zo? Nee. Ik ben toch hartstikke chill, nee, wat dat betreft. Maar, Ik snap, je wil er geen ding van maken. Nou, dat ook niet. Maar okay. Ik wil ook niet... Kijk, jij vindt meestal alles wel een beetje goed. Mm-hmm. En... Ja, daar heb ik niet zoveel aan. Kijk, als ik vraag van, joh, hoe voel jij je erin? En als ik me er prima in voel, voel jij je er meestal er ook wel prima in? Mm-hmm. Maar nu niet. Nee, dan nu niet. Maar dat zijn dingen die ik ook lastig vind. Van, joh, ik ben ook altijd heel erg benieuwd naar iemands echte mening. Mm-hmm. Dus ook van, joh, maar hoe zie je het en hoe voel je het? En... Maar vraag je dat wel eens aan mij dan? Nou, ik heb het wel eens een keer gevraagd en ook over het leuk vinden en zo. En toen kreeg ik het ook niet echt uit. En later komt het er dan wel uit. En dan denk ik van, ja...
je blijkt ook gezegd te hebben dat, dat je me toch wel echt heel erg leuk vindt. En zulke dingen, ja, daar krijg ik het een beetje benauwd van. Okay. En niet omdat ik het absoluut niet wil, maar... ja, ik wil uiteindelijk niet de boeman zijn in het verhaal, want ik heb al duidelijk aangegeven van joh... Ja, maar dat weet ik, dat hebben we toch samen... Ja, weet ik wel, gesproken. Maar uiteindelijk ben je weer verdrietig of ben je gekwetst en dan word ik daar wel een soort van op afgerekend. Terwijl ik dat ook niet wil, want ik heb ook het beste met jou voor. En ja, kijk, als dit jou niet echt een gelukkig gevoel geeft en joh, ik heb ook wat meer afstand bewust genomen en dat, en ja... Ja, lastig. Ja, het is eigenlijk lastig. Oké. Maar wat vind jij leuk dan? Als je nu zou moeten zeggen, wat zou voor jou het chillste zijn? Ja, dat weet ik niet. Dat weet ja, ik nee. Daar vind ik de periode allemaal te onzeker voor. Ja. Want ik wil altijd rekening met jou, dat weet je, hè? Mm-hmm. Ja. Nee, ik heb daar geen compleet antwoord op. Absoluut niet. Oké. Ja, ik weet niet wat ik zin in heb. Oké. Dus we gaan gewoon normaal doen. Waar heb jij zin in? Waar ik zin in heb? Piemel. Nee, grapje. Een sigaretje? Nee. Nee joh, als het maar gewoon niet ongemakkelijk is en gewoon chill. En joh, je hoeft echt niet bang te zijn dat... Ja, bijvoorbeeld gisteren ook, dan ga je iedereen een knuffel geven waar ik bij... Dan zijn mijn risico ook nog, toch? Dan denk je van, wat is dat nou? Weet je, wat wil je nou bereiken daarmee? Toen deed je naar Lex, ja. Van, ik wil het horen, want ze zat tegen me te praten. Ik was benieuwd wat kwam er mijn naam. Maar weet je, dan denk ik van joh, we doen gewoon lekker normaal. Er is toch niks aan de hand. Ja, maar het was ook niet echt een bewuste keuze om jou niet te knuffelen of zo. Nee, dat was echt niet waar. Oké, dan denk ik weer te negatief. En toen dacht ik ook van ja, het is wel waar. Ik heb wel twee mensen in de ruimte geknuffeld, maar Frenny niet. Ja. Maar ja, dat was niet echt de achterliggende gedachte. Had van joh, ik ga Frenny geen knuffel geven of zo. Ja. Nee. Daar ging ik wel vanuit dan. Ja, maar dat was niet zo. Oké. Ik had er ook zo niet eens over nagedacht. Toen Mariska het zei, oh god, ja. Oké. Ja, voor de rest niet echt iets belastends of zo. Maar weet je, ik heb niet echt... Ik heb er geen zin in. Mm-hmm. Maar ik vind het wel leuk met je, maar... Oké, waar heb je geen zin in? Laten we dat even... Nou, gewoon dat shit te close wordt. Ja. Dus, ja, ik krijg de kriebels van dat andere mensen zeggen, oh ja, Fren, vind je wel heel erg leuk, hè? Woe, daar krijg je helemaal de kriebels van. Ja. En niet omdat ik het echt niet wil of zo, maar ik heb de laatste periode hier... Maar wat is er erg aan als ik jou leuk vind? Nee, maar wat is daar erg aan? Ja, nee, bij mij zit de achterliggende gedachte een beetje van, ja, ik wil je uiteindelijk niet kwetsen. Ja. En ik heb het heel vaak benoemd en je vader zei het ook nog tegen me van ja Gerrit, jij bent duidelijk geweest in die situatie en als jullie het leuk hebben is het hartstikke leuk. Ja. Maar ik krijg toch een beetje het gevoel van, je vindt het prima, maar uiteindelijk ja, als je dan gevoelens krijgt voor iemand en je kan dat niet uiten of zo of daarna op een of andere manier, dan is dat ook lastig. Weet je wat het is? Ik vind het prima. Nee, grapje. Ik vind het leuk als je leuk doet. Maar als je me dan de dag daarna weer gaat negeren, dan denk ik, wat fuck ben jij voor lul dan? Wie denk je wel niet dat je bent? Even serieus, zit je me eerst aan te douwen en dan daarna ga je... Oh, best aggressive. Ja, nee, maar even serieus. En dan zeg ik tegen jou, want je vraagt al dagen, zie je aan mij dat ik me kut voel? Ja, ik ben ook niet achterlijk. Jessie komt al dagen naar me toe. En dan zeg ik tegen jou, Ger, wil je even met me praten? Nou, dat is al heel wat voor mij om te zeggen, want ik ben zo onzeker als maar kan. Laat je me wachten, loop ik naar boven en ik zeg, ja, ik wil nu met je praten. En laat je me nog wachten. Dan denk ik, wie denk je wel niet dat je bent? Maar ik heb in eerste instantie wel gezegd, ook tegen jou, van joh, ik ga eerst even achter de computer, ja, maar ga eens even videoboodschappen doen. Je kan toch ook even rekening houden met mij? Ja, maar er moet ook nog echt tering veel dingen gedaan worden. Nou sorry, als er maar in de zin komt te luisteren, kan niet meer. Ja, maar. Ja, maar het is wel zo. Maar... Kijk, ik moet die foto's ook allemaal nog maken, ik moet... Ja. Die videoboodschappen nog doen. Ja. Maar op dat moment denk ik wel, oké, ik ben dus echt niks voor je waard, snap je? Ja, maar ja, dat is bullshit. Ja, maar zo denk ik dan toch, dat vind ik gewoon niet leuk. Ja. Denk ik van, jeetje, dan stel ik me eindelijk een keer kwetsbaar op. Want blijkbaar wil je dus helemaal mijn mening weten en weten wat ik ervan vind en wat ik voel. En dan, ja, moet dit allemaal zo lang duren? En dan denk ik van, ja. Ja, ik ben er ook niet zo voor dat mensen dan... Hé, joh, ik maak ook mijn eigen planning. Dus ik denk van, joh, ik heb nu mezelf een uur op de computerlijst gezet. Dan wil ik dat uur ook goed benutten.
Want anders zet ik me er niet op, want ik erger me dood aan die computers. En dan kom jij dan naar me toe, nou ja goed. En dan zeg je van ja, ik wil niet met je praten. En dan van ja, nee, ik heb eerst mijn eigen planning die ik even moet hosselen. Want ik ben altijd al van, oh ja, nee, is goed, ja, ik ga dan wel, ja, kom maar aan, ja. Nou, dus ik dat vraag niet. Nee, maar daar heb ik gewoon even duidelijk voor mezelf neergezet van joh, eerst mijn eigen planning, want uiteindelijk word ik er ook op afgerekend als er shit niet voor elkaar is. Ik krijg gewoon maar weer mailtjes, en daar heb ik ook geen zin in. Oké. Mailtjes, maar dan komt Jesse naar me toe, oh, heb je kalender al gedaan? Nou, dan Adriaan, oh, die is weg. Maar die zei dat ook, oh, dat zou je maandag op doen. Nah, ja. Maar dan gebeuren hier zoveel dingen en dan moet je dat weer doen, moet je dat weer doen. Kruk. Daar heb ik echt geen zin in. En dan is dat niet persoonlijk naar jou, maar als een Merel dat had gezegd. Of die zei van, joh, ik moet even achter de computer, ik moet dit en dit doen. En zei, ja, wacht je maar even. Nee, joh, dat was ook mijn insteek, anders zet ik me ook niet op de computerlijst. Ja. Nou, ik voelde me alleen niet zo serieus genomen, maar het zal wel meevallen dan. Ja, maar niet serieus genomen is natuurlijk ook wel een beetje bullshit. Hoezo? Nou, kijk, als ik had gezegd van, joh, ik wil even niet praten, vanavond vind ik een betere tijd voor mezelf. Mm-hmm. Dan kun je dat voelen. Maar als ik heel duidelijk communiceer van, joh, ik ben eerst nog even bezig met die videoboodschappen en daarna kom ik naar je toe. En dan kom je uiteindelijk weer naar me toe en zeg van, joh, kunnen we nu praten? Dus nee, ik heb net ook al aangegeven dat ik eerst met die videoboodschappen aan de gang ga. En ja, wat prioriteit heeft. Voor jou heeft dat natuurlijk prioriteit, even dat zeg je, want dan ben je het kwijt. Maar voor mij heeft dat even prioriteit, want dan krijg ik allemaal weer stokslagen hier. En daar heb ik ook weer geen zin in. Mm-hmm. Dus het ligt niet persoonlijk aan jou. Okay. En dat betekent niet direct dat ik scheid aan je heb ofzo. Wat lach je? Nee. Huh? Gewoon. Hoezo? Vraag. Ja. Ik heb denk ik alles wel gezegd zo. Ik weet het nog steeds niet, maar... Dat is toch goed. Ik vind het prima. Als je maar gewoon communiceert, dan vind ik gewoon vervelend. Ik ga mijn best doen. Nee, die gaat het gewoon doen. En dan zeg je, ik praat niet meer met je. Oké, dan weet ik dat in ieder geval. Maar niet, ja, dat zul je ook goed bij voelen. Nou, beter dan dat je maar wat doet, snap je? Ik kan gewoon alles tegen me zeggen. Ja. Niet dat hoofd trekken. Ja? Oh, nee, niet doen. Oké, okay, roken? Ja. Niet doen! Sowieso niet. Zo wel? Ik ben goed knel. Ja hoor. Ja. Je komt er wel. Maar goed, post, meisje, leuk. Ja, tuurlijk, je vertelt niks. Iedereen, heel terrein weet het boven ik, dat is toch ook lullig? Zet je mij gewoon een beetje buiten. Ik dacht dat we vrienden waren. Niks zeggen. Nou, doe normaal. Nee, ja, leuk meisje. Ja? Hartstikke leuk, ik ken haar al hele lange tijd. Ja. Nog niet eens heel vaak gezien en gesproken, maar dat hangt dus verluid. Nou, wel leuk dat ze de moeite neemt, toch? Ja, ook direct 4 bladzijden. Hoeveel? 4. Zo, oké. Zullen we wat vertellen? Nou, leuk. Ja, weet je wat dat is en hoe dat is? Weet je, geen flauw idee van. Mm-hmm. Komt allemaal wel. Zie je van huid op je allemaal wel weer. Ja.